Het gaat hier om gruwelijke feiten waarbij volstrekt weerloze baby's met een kussen, maar soms ook met de blote handen door hun eigen moeder zijn omgebracht. Raadselachtig is het waarom verdachte na het doden van haar eerste kind het nog 3 keer tot een zwangerschap liet komen, alle 3 keer weer gevolgd door kinderdoding. Wie er in de huidige tijd voor kiest om seksuele gemeenschap met iemand te hebben, kan nagenoeg vrijelijk beschikken over voorboedsmiddelen. Mocht dan nog een ongewenste zwangerschap ontstaan, kan altijd nog aan abortus of adoptie worden gedacht. Opvallend is dat verdachte met de vader van de kinderen steeds onbeschermde seks had. Het kan naar het oordeel van de rechtbank niet anders zijn dan dat verdachte op zijn minst rekening moet hebben gehouden met de mogelijkheid van zwangerschap. Zeker nadat ze eerder was zwanger geworden. Waarom dan toch deze afschuwelijke feiten? Het argument van verdachte dat zij voor haar ouders de perfecte dochter wilde zijn, is tot op zekere hoogte invoelbaar. Onbegrijpelijk wordt het waar zij die wens liet prevaleren boven het leven van 4 pasgeboren baby's. Het is de rechtbank overigens niet duidelijk geworden wat verdachte er werkelijk toe heeft gebracht om deze gruwelijke feiten te plegen. De verborgen zwangerschappen, de bevallingen in stilte, de koelbloedige kinderdodingen en tenslotte het verbergen van de lijkjes op zolder van het ouderlijk huis maken deze zaak tot een bizarre geschiedenis.